Er waren meerdere partijen die erbij waren. En op basis van hun bevindingen toch wel hebben gekozen om zich verder te beraden over mogelijke samenwerking voor of na. Omdat u weet dus dat de pre-electorale combinaties niet mogelijk zijn meer. Hè? En vandaar dus dat gekozen is voor deze mogelijkheid die open staat om met elkaar te werken op basis van een aantal uitgangspunten. En natuurlijk ook de commitments die gemaakt zijn om deze samenwerking gestalte te krijgen. Nu is het zo dat het hele kleine partijen zijn met een hele kleine aanhang, maar we hebben nu een nieuw systeem waarbij iedere stem telt. Is dat mede een overweging geweest? Nou, ik denk dus dat bij het begin, bij de start van de onderhandelingen, er sowieso gekeken is naar de nieuwe situatie met betrekking tot onze kieswet, onze kiesstelsel. En dat dus landelijk evenredig, het betekent dus dat elke stem even zwaar weegt. Mm-hmm. En op basis daarvan is dus gekozen voor partijen die enigszins met elkaar raakvlakken hebben op ideologisch gebied, op sociaal-maatschappelijk gebied, economisch gebied en zo on, met betrekking tot beleid, beleidsuitgangspunten. En vandaar dus dat gekozen is voor om met deze partijen dan alvast een convenant te tekenen, wat inhoudt dus dat er langs een aantal uitgangspunten met elkaar is gaan vinden en eens is met elkaar om dan op die manier samen te werken. Ik hoor mensen vaak zeggen van, we hebben fouten gemaakt in het verleden, maar we zullen dat allemaal goed maken. Maar je hoort nooit precies welke fouten gemaakt zijn en hoe dat beter gedaan zal worden. Misschien dat u een beetje een tipje van de sluier kan lichten. Ik ga niet praten over Djugu-Djugu's in die partij, dat doen we niet. Maar gewoon de NDP zelf. Ondoe aan toesaan fout, sa ondoe fout en sa we go doen moro betre. Nou, er is zoveel gezegd over de NDP-regering, de vorige regering. Daar gaan we niet aan beginnen. Gewoon, wat vinden jullie dat je fout gedaan hebt en dat je het beter gaat doen? Ja, dus daarom kom ik en men zei van, we hebben de kasreserve gestolen, de economie naar de klippen gebracht en noem maar op. Niet is minder waar. Waar het om gaat is dat je als partij, als regering, wel al beleidsbesluiten kan nemen die achteraf bekeken misschien anders hadden moeten zijn. Toch? Maar dat blijven we vaag hoor, meneer. Dat blijven we vaag. Wij, dat begrijp ik wel. Maar waar het om gaat is dus dat je als partij, of als, nee, laat maar zeggen, als regering, toch? Misschien vond men van, je had dat niet moeten doen. Gewoon iets zuiniger omgaan met de gelden misschien? Kijk, de leningen. Een van de zaken die bijvoorbeeld veel op het nieuws verschijnt, is dat de vorige regering heel veel geld geleend heeft. Niemand praat over de leningen van de huidige regering meer. Maar men praat steeds over de gelden die geleend zijn. En dat in principe de Surinaamse economie, de Surinaamse staat in problemen heeft gebracht. Toch? Niets is minder waar. En natuurlijk kun je zeggen van de gelden, de wijze waarop omgegaan is met de gelden, om bijvoorbeeld de zorg totaal te financieren, kan je zeggen van oké, we hadden het anders kunnen doen. Toch? Wat wij dus zien is dat veel is overgenomen en dat het steeds weer doorgaat. Maar het is, heeft te maken met natuurlijk beleidsbesluiten die een regering neemt, toch? En daar kan je dus zeggen van, luister, nee, dat hadden we anders kunnen doen, ja.